Over de Maas, geschreven door de 88-jarige Harry Bloemen, werd op zondag 8 oktober gepresenteerd in de aula van het Oorlogsmuseum in Overloon. Een familiefeestje gaf de aanleiding om de ervaringen van Harry vast te leggen in boekvorm en uit te gaan geven. Maar Harry Bloemen was er zelf al langer mee bezig. Het was zo dat er in Overloon een film vertoond werd en er werd bij verteld dat in de oorlogsjaren, dat wil zeggen 40 tot 44, bijna niets gebeurde. Nu ben ik erna gegaan en dat valt toch echt wel mee of tegen, net zo je het noemen wilt. Daar is wel van alles gebeurd. Het schrijven van het boek Over de Maas nam veel tijd in beslag. Daar heb ik 7 jaar over gedaan, met de hulp van een Neerlandicus die geholpen heeft om dus in een goede volgorde van de zinnen en dat de zinnen dus goed leesbaar, duidelijk waren en dan zonder taalfouten, want dat valt in Nederland niet mee. Kunt u een heel klein beetje vertellen van hoe dat ging met die aanpak? Het was Corian, dat was een verpleegster en ik heb in de psychiatrie gewerkt, dus we kennen elkaar en die heeft me steeds geholpen om het goed op taal te brengen. Later heeft het overgenomen Sjaak Hages, dat is de secretaris van het Museum van de Psychiatrie. Dan hebben we nog een liedje van Overloon gezongen, dat was dus een bevrijdingslied, samen met zus Truus en broer Piet. En dat lied dat gaan we vandaag ook zingen. O Tommy, wat ben je toch begonnen? O Tommy, wat heb je toch gedaan? Je hebt maar aangeschoten en nimmer doorgestoten. Mooie dat je overloon is naar de maan. De presentatie in de volle zaal begon met een muzikale intro, gevolgd door een officieel openingswoord van directeur Erik van den Dungen. Daarna sprak Harry Steegs als familielid het publiek en Harry Bloemen toe. In 1944 werden in Noord-Limburg duizenden jongere mannen opgepikt door de Duitsers, opgesloten in kerken en vervolgens in Duitsland of in Venlo op de trein gezet. Met rechte rug ontving de schrijver het boek waaruit hij vervolgens enkele stukjes voorlas. Noordersplein liepen wij dicht langs de huizen aan de rechterkant van het plein. Bijna aan het eind van het plein zagen wij een streepje licht door een van de vensters vallen. Wij belden aan en meteen hoorden we een stem. Goed, ik sla me weer een stukje over, want anders dan weten jullie alles uit het boek en dan koop je dit boek niet meer. Harry Bloemen vindt het belangrijk dat verhalen over de oorlog worden overgedragen en dat werd ten gehore gebracht door zangeres Aukje Klaasens. Met 4 collega's gaf zij met tekst en zang uitdrukking aan oorlogsleed. Ik aan deze kant en jij aan de andere kant was het thema en gaf aan hoe belangrijk het is om nabestaanden te eren die hebben geleden door het verlies van hun dierbaren tijdens de oorlog. Leed dat nog steeds aanwezig is. Aan deze kant en ik aan de andere kant. We beiden gevangen in ons eigen lijf en beide families trots op ons bestaan, op ons bestaan. Ondanks zijn ervaringen als jonge jongen van 15 jaar toen de oorlog uitbrak, staat Harry nog volop in het leven en gaat hij door met schrijven en verzamelen. Wij zijn al jaren bezig ook weer met Sjaak Hages om de kroniek van deze tijd, van de omgeving. Om die dus te completeren. En het schiet al op, maar nog steeds krijgen we dus toch nieuwe dingen erbij. Hoe belangrijk vindt u dat dit allemaal onder de mensen komt? Het is heel belangrijk, omdat als er oorlog is, dat zijn zo'n verschrikkelijke dingen. Dus er mag eigenlijk geen oorlog meer komen, het moet eigenlijk vrede worden. En vrede en daar verzoening ook bij. En dan lukt het wel. Relativeren in het leven, dan kom je een heel eind. Zo eindigt Harry de boekpresentatie in de aula, waarna de boekverkoop kan beginnen en Harry graag de boeken signeert voor jong en oud. Bij afsluiting zijn de boeken uitverkocht, wordt er gestart met de reserveringslijst, want voor een herdruk is ter plekke besloten. Hij is ook precies 15. Dus.